Je moet zelf wel denken. Dan gaat er weer op zijnzelfde rondje weer. Dus je altijd, die stapt even het kantoor bij. Gaat er zo wat door de stad heen. Hetzelfde vervelende rondje, dat gaat er weer. Oh. En dan moet ik wel even. Want de container van ons oude kantoor, die moet weer om naar de omren. Maar wat schetste mijn verbazing voor omren zakelijk dan. Het kost iets van €60,50, zoiets meen ik, of €22,50 om die container op te letten. Ja, hier zit er dan. Ik zie het altijd in Bart zijn. Hoe langer dat die container hier staat, of in ieder geval die container hier staat, dan ben ik meestal niet gehoord bediend natuurlijk. Vergeet mijn containers. Ja, jouw meestal is ongelijk, hè? Was ik nog naar de Hemrik daar, hè? Maar die container daar, die brengt nog naar daar. Maar erin is hier verder. Ja, dat is er geen, ja. Dan maak je even nooit een yellow erin. Yellow erin? Ja, hij is paardenwien, dat scheelt. Ja, ik dacht ik ook wel. Ik heb die container. Die container, en dan zit de schildje en dan rollen we die zelf wel heen. Nou ja, het kostte zo'n €60 of €22,50 of zo om op te halen. Nou, ik zei, dan breng ik hem wel. Ja. Ja, dat is het einde, ja. Ja, ik denk dat ik gisteren ook al heen waarschijnlijk. Ja, nou, dan maakt het niks. Zit ik heel in de trein. Ik kan hem aan het denken. Ja, ik krijg het goed, ja. Ik zei het wel, ja. Nou, goeie dag. Maar je toevallig naar de Hemrik daar, net? Nee. Oh. Ik heb misschien wat je naar de Hemrik en oh, dit is meneer Van Ommeren. Dat is in Karken. Die jongen mij niet meer kent, maar ja, dat kost me wel veel natuurlijk. Ik kent een muziekje bij de trein, maar ik weet niet dat je met de trein niet maar. Ja. Hoe gaat dat ding hier? Ik ben vregen bij een meneer hier van de trein, maar die zei ik maar net mijn container de trein in. Het valt net onder handbagage. Ik zit daar met oors verzinnen maken, dus misschien de bus. Ja. Is dit een taxi, mevrouw? Hier? Zie je? Hallo? Kun je meer in mijn container ergens in brengen? Nee, containers kennen het? Oh. Sowieso niet per taxi of gaat het gewoon om de grote? Oké, nou best. Godverdomme, oké dan, hè? Check scooters ook nog kennen. Ja, drie. Zo. Nou, 3 minuten dat goed is. Op 3 minuten dan moet de busje wijzen. Kijk, daar zit ik in de bus. Ja, die. Zie je hem? Ga ik wel kijken, mijn container, mijn bus. Nee, dat is mooi, hè? Oké, dank je. Net de bedoeling, zoals hij dan had ik al het idee van er is nog wat ruimte. Dat is eigenlijk net de bedoeling, maar als ik nog even naar zo'n scooterkartij, zie je dat bol. Wie doet het? Zo, hoe moet ik het nou eens befilmen? Ik moet die container meenemen en ik moet ook gage aan, dus ik ga eigenlijk maar... Ik ga geen hand meer oor, zeg maar. Dus, nou, ik weet wel wat. Ik gooi mijn telefoon wel even in, verstaan je wat? Ja, dat maakt samen even mee. Sjen, dan maak ik dus die container aan de ene kant aan. Ja, zo. Kan ik nog draaien? Waarschijnlijk wel, toch zo. Maak die in de mens, hè? Is toch opletten hier, dus ja.
Hoe lukt het jongens? Ja, rustig rijden. Steeds die kop. Ja, ik heb best. Kun je? Gas. En dan verder in, hè? Wie is dat spoor? Hey, hoi. Stel je weer omrijden. Dat is een sjeren. Dat ben wel meisje. Zo, daar zit er. José, ik maak hem je model zetten hier? Ja, ken je wel even. Nou, zeg me model. Nou, super. Als je op de knop drukt gaat die deur open. Oh, shit, dat ken die. Dan hoef je niet te draaien erin. Deze? Ja. Nou, dan mag ze een sjeren. Zeg ik moet je model zetten hier? Oh, zo. Hoppakee. Nee, wat zit er schön? Nou, net voor geen stjong wordt in elk geval. Dat Komt best van zijn net een bot stjong. Nou, super hè? Wat? Ja, want ik begreep nou, ja, ik ben eens verhoes hè. Ik zei, ja, wie kan die bak ophalen en dat kost iets van €100 of zo hier erdoor. Nou, ik zei, dan breng ik hem wel. Zo kan het ook, hè? Ja, daarom. Nou, Met gesloten beurs heet dat. ja, zeker. Hey. Fijne dagen, jongen. Ja, hetzelfde hè? Hoi. Geweldig. Prachtig hè. Nou. Hè? Ja, had ik me ongeveer €100 besparen. Maar wel 12 uur verschieten. Nou, zo super van omren. Voor nog een leuke video er een toe omheen. Voor meer zien, abonneer dan op de Frieske vloggen. En ja, van nu vast hele fijne dagen. Misschien ik kom vast nog wel een keer in de ether of op de tubes. Dus dat komt eigenlijk goed, jongens. Van nu zeg ik eerst een stukje weer omrijden, want ja, wat er gebeuren hè. Geweldig.